Daar is zo bij om te vertellen, wat je om te witness. Van survival to the fittest, schrijven je criminal fitness. Ze zoeken entrepreneurs, ze maken je business van het zijn, zoals je wie zijn geliefd is. Met de positive mindset van die crime rate, we zijn zit, je boer, je poetsen. Ze wordt geïndoctrineerd, gekoesterd. Want de lowe manoeuvre die mieren, je firewall is sterk genoeg. Die boeven is dieren, hulle raak, je moet je zullen staan. Die skarrel is lijf op je baan, de moeder laat vallen de traan. Van haar kind wat we gaan, in de gedate, minder guns, koert en niet aan. Wat afgaan, de draak kan, die mensen mentally, cancer wat hulle in winter die. Om die population tot controle, soos hypnosis in die soul. Van de body wat getriggerd is, en laat je wonder wie zijn role model figure is.